Mijn naam is Jonieke van Es. Ik ben hier hoofd van de sector collectie en onderzoek en ik werk hier 4 jaar. Als je naar dit schilderij kijkt en je weet welke mensen erop staan, denk je van nou ja, wat hebben Roland Holst en Gerrit Rietveld en Redeker en Pijker Koch en Wim Oeps nou met elkaar gemeen? Ja, die hebben niks met elkaar gemeen. Behalve dat ze allemaal een band hadden met Charlie Thorop. Ze schilderde het om uitdrukking te geven aan wat voor haar de belangrijke mensen in haar leven zijn. En dat zijn zowel haar kinderen als een aantal goede vrienden. Als ook, er staan ook 2 schilders op die ze op dat moment ja, die heel erg tegen haar opkeken. En voor wie zij weer heel belangrijk was. Dus Pijker Koch, die net was begonnen. En de schilder Wim Oeps, die bij haar in huis was en die zij ook echt opleidde. Het zegt ook heel veel over de relaties die Charlie Thorop had. En hoe ontzettend belangrijk zij zelf was in die jaren voor wat er in Nederland in de kunst en de literatuur gebeurde. Ja, het is wel een periode die ik heel erg interessant vind. Omdat er zulke hele mooie dingen zijn geweest. Omdat er zo ja, heel veel verschillende richtingen en stromingen in de moderne kunst waren. En omdat het tegelijkertijd ook een ontzettend moeilijke tijd was. Centraal op het schilderij is Gerrit Rietveld geplaatst. En dat was niet eens een hele goede vriend van haar, maar op dat moment wel heel belangrijk. Omdat hij het huis De Vlerken net helemaal opnieuw had ingericht en had gemoderniseerd. Nu, na lang over de wereld gezworven te hebben, besloot ze terug te gaan naar Bergen, waar haar vader 10 jaar eerder een huis voor haar had laten bouwen. En het werd eigenlijk van een heel somber Amsterdamse schoolinterieur helemaal gemoderniseerd. Dus alles werd wit geschilderd. Je ziet ook de witte muur van het atelier als achtergrond. En voor haar markeerde zeg maar, dat nieuwe huis ook een nieuwe fase in haar leven. En nou ja, die fase onderstreept ze eigenlijk ook met dit schilderij. Ja, er zijn een aantal portretten die ik heel mooi vind, maar ik vind misschien het portret van Eva Besnier wel het mooist. Omdat ik haar manier van kijken zo heel mooi vind. Het is echt, vind ik, een heel mooi portret van een jonge vrouw. Dit meisje, wat eigenlijk ja, volkomen blank ook is in de uitdrukking. Ik heb bij dat meisje het gevoel, als je daar naar kijkt, kan je niet echt doorgronden wie het is. Terwijl als je naar haar kijkt, snap je wie het is. Bijvoorbeeld met haar andere schoondochter, Rachel Pellekaan, had ze geen goede relatie. Nou, die kijkt ook niet naar haar. Die heeft ze echt en profiel weergegeven. Dat zijn wel keuzes die een schilder maakt en die er iets toe doen. En ook iets zeggen over de relatie tot de geportretteerde. En in die jaren speelde de discussie ook heel erg hoe portretkunst zich verhield tot fotografie. Hè? Want je kan zeggen, fotografie is het meest directe en daar kan je iemand in alles mee treffen. Maar dit had je op een foto nooit zo kunnen doen.